Vanaf 14 maart zijn er weer gemeenteraadsverkiezingen. Maar ja, waar moet je op gaan stemmen? Wat is eigenlijk van al die partijen hun visie voor de komende jaren? Dat kunnen ze natuurlijk uitstekend vertellen, maar dat mag nou net niet vandaag. Ze moeten het gaan tekenen of schilderen op een doek. En vandaag is het de beurt aan Schouwen-Duiveland. Voordat iedere partijvertegenwoordiger aan de slag kan gaan met kwasten, krijt of potlood, hebben ze eerst een korte workshop gehad van de bekende Zeeuwse tekenkunstenaar Jan-Willem Hament, die ze slimme tips en tricks heeft gegeven. Het is vandaag de beurt aan de gemeente Schouwen-Duiveland. Zij mogen zometeen op hun witte canvas hun visie voor de komende jaren neerzetten. En dat mogen ze doen met rode krijtjes, met rode stiften, rode verf. En Jan-Willem, jij gaat daar natuurlijk een beetje op toezien. Ik heb een duidelijke toelichting gegeven. Ik weet zeker dat er wel wat moois uitkomt dit keer. Dat wordt nog spannend. Want het is elke keer goed gekomen. Goed, daarover gesproken. Ja, waar gaat het dan over in de gemeente Schouwen-Duiveland? Nou, interessant natuurlijk is al jaren heer en meester leefbaar Schouwen-Duiveland. Misschien wordt dit wel het moment dat de andere partijen ze van de troon kunnen gaan stoten met hun tekentalent. Dat gaan we allemaal zien de komende 25 minuten. Jullie hebben 25 minuten de tijd. Zijn jullie er allemaal klaar voor? Ja. Aan de slag! Ik ben wel even benieuwd wat dit hier is eigenlijk. Dit is namelijk dat iedereen die een bijstand heeft, daar recht op heeft. Ja? En dat dus de overheid daar met eerbied naar moet kijken. Dan nog even dit hier bovenin, dit rijtje met mensen. Dat rijtje dat iedereen van welke ras, achtergrond, wat dan ook, gelijk is voor de rechter. Ik ben even nieuwsgierig naar wat dit moet voorstellen. Dit zijn mensen en die samen zijn. En wij staan als Partij van de Arbeid staan wij voor mensen en dat er niemand aan de kant staat. En de rest van het witte doek wordt ook nog gevuld? Dat ga ik nog vullen. Tekenen is niet mijn grootste talent. Ja, ik geloof dat ik me daar iets bij voor kan stellen. Wat staat er allemaal op? Ik zie vooral een hele grote weg. Is het CDA voor zoveel meer asfalt? Nou, dat valt wel mee, maar het is in ieder geval voor een goede ontsluiting van Zierikzee met name. De doorstroom, in- en uitstroom zonder files uit Zierikzee. Maar dan krijgt Zierikzee wel heel veel aandacht op dit doek, toch? Nou, dat valt wel mee. Als je goed kijkt zie je, maar jij staat er natuurlijk ook niet helemaal recht voor, zie je dat de mensen met name centraal staan. En dat is het allerbelangrijkste. Blije mensen ook, zie ik. Blije mensen, Hele blije mensen. Dat is heel belangrijk voor ons. Ik zag net opperste concentratie. Ja, absoluut. En lukt het allemaal een beetje zoals zeg maar in het hoofd zat? We willen natuurlijk ook dat er overal waar nodig gebouwd wordt en dat we daar ook een beetje creatief in denken. Dat grote panden die niet meer nodig zijn voor andere dingen omgebouwd worden, kantoren of oude zorghuizen of wat dan ook. Wat is nou precies hier GroenLinks aan? Want ik zie allemaal leuke dingen, maar niet echt plannen. Of hoe zie ik dat niet goed? Nou, het is altijd moeilijk, hè? Maar kijk, er zitten een aantal dingen in. Het is natuurlijk het groen wat ontzettend belangrijk is. En om dat te behouden en meer te doen, maar ook de zon die we nodig hebben. Maar aan de andere kant is het ook een stukje bedreiging, die zon. Want het zorgt voor een stukje opwarming van die aarde en onze zeespiegel die begint te stijgen. Ja, het lijkt ook al wel bijna een beetje af, hè? Dat is het inderdaad. Ik denk het ook. Ik zet onze naam eronder, GroenLinks, en volgens mij is het dan gewoon compleet. Toen zag ik zo'n plaat van New York of zo, dan zie je die skyline en dan zie je eronder zo New York. Ik denk, oh ja, skyline, GroenLinks. Ja, het is net New York, hè? Natuurlijk, Schouwen-Duiveland. Ja. Is hij al af? Hij is af. Oké. Wat is het geworden? Ik denk dat je het kan omschrijven als een metafoor. Dit is het eiland Schouwen-Duiveland. Ja. En dit is een hele grote smiley. Ja, gewoon een kolossale smiley. Kolossale smiley. Als je op Schouwen-Duiveland woont, werkt, leeft, dan ben je blij. Dat er voldoende voorzieningen zijn voor iedereen, voldoende woningen. Ik zie in ieder geval de contouren van Schouwen-Duiveland. Zo, blij dat dat gelukt is. Toch? Ja, en even er mist hier een H, hè? Dat had je gezien. Nee, maar ik wil hem eigenlijk alleen maar Schouwen-Duiveland. Ja, dat is inderdaad niet handig. Ik heb nog even een vraag
over hier, want hier staat dan VVD en er staan de poppetjes en hier staat dan Team VVD. Dat zijn weer andere poppetjes. Kijk, je ziet al deze staan allemaal te trappelen. En dat is het team wat staat te wachten om aan de slag te kunnen. Ik dacht eigenlijk dat dit zo'n slaapmasker was om op te zetten als je een beetje moe bent geworden. Dank voor het compliment. Of moet dit toch Schouwen-Duiveland voorstellen? Dit zijn toch echt mijn tegenkunsten, helaas. Want dit betekent dan voor een eiland, denk ik, met toekomst. Klopt. Daar gaan wij voor. En de thee past eigenlijk, die staat op de achterkant. Hetzelfde talent wat ik mis. En dit? Ja, dat heb ik een beetje afgekeken van onze leermeester. Eigenlijk is dit een weg en een viaduct. En dat betekent eigenlijk de bereikbaarheid van ons eiland. De ontsluiting van Zierikzee is een issue op dit moment. Het is niet een weg die doodloopt, dus dat heb ik niet van gezien. Nou ja, dat is ook weer datzelfde talent wat ik mis, zeg maar. Ja, nou, ik vind het toch voor zo weinig talent dat er al best veel op staat. Ik zie coach staan en loket en silo en de ChristenUnie natuurlijk. Zijn dat de belangrijkste woorden voor jullie? Het zijn wel onderdeel van onze speerpunten, ja. We willen graag verduurzamen, maar er zijn heel veel mensen die niet snappen hoe ze dat kunnen doen. Wij zijn voor het instellen van een energiecoach die gewoon bij de mensen thuis langs gaat en hen tot het eind toe begeleidt. De kwasten en de stiften mogen neer. Jullie mogen naast het doek gaan staan, want de tijd is op. Nou, er zijn er 3 uitgekozen, Jan-Willem, door jou. Ja. Maar eerst even in algemene zin. Wat heb je gezien vandaag? Uiteenlopende werk allemaal. Van super simpel, maar ook wel goed, maar niet duidelijk genoeg voor de boodschap. Tot en met een hele mooie uitgewerkte moodboard eigenlijk. We beginnen onderaan met de ChristenUnie. De ChristenUnie vind ik gewoon kunstzinnig goed staan. De D66 vind ik toch een goed getekend. De verbintenis van de mensen uit een negatieve bubbel halen. Oké, nou en dan naar in dit geval topstuk in ieder geval, bovenaan de PvdA. Ja, dat duidelijker kan het niet wezen. Ik vind het een verschrikkelijk mooi moodboard. Omdat alles heel erg duidelijk geschreven, duidelijke punten aangegeven. Jan-Willem, dankjewel weer voor vandaag. En wil je nou thuis weten wat alle partijen precies met hun doek bedoelen? Ga dan even naar omroepzeeland.nl. Daar leggen alle partijen nog een keer in ongeveer een half minuutje uit wat hun visie is op de toekomst van Schouwen-Duiveland. Morgen zijn we er weer, dan met de kandidaten van Hulst.